het is het nijste van het nijste, uniek in zijn soort. Als je dat vergelijkt met oren simulators over de hele wereld. Het is hypermoderne techniek en dit is nog maar een lietstikje. Zeg even mij. Na al die nieuwsgierige kaarten en na al die nieuwsgierige apparatuur die we zeggen. Het zijn kaarten waarmee je alle situaties van over de hele wereld nijbootje kennen. Van Haas, ont de grachten van Amsterdam, ont de Waadzee vanzelfs. Wij zullen dadelijk even meevaren in die simulator om dat gevoel te ervaren wat de meesten van die Haaser Maritieme Academie ondervinden zullen. Azen praten we dus hoe verder en dan zal ik meevaren. Ja, eerst geven we naar verslag jou Timo Jepkema. Dat het goed is, zit Timo nog altijd in Haast bij die meest moderne binnenveert simulator van de wereld. Ja, Timo, ben je toch eigenlijk al een beetje zeeziek? Dat zul je haast wel verwachten, Arjen, hè? Want dat je zeeziek wordt. Nou, ik zie hier de haven van Rotterdam, want ik me net vergis op de achtergrond. En ik ken de horizon nog een beetje zien, dus... Maar dat zeeziek valt het wel mee. Arjen Mintjes, ben jij al zeeziek worden in deze simulator? Nou, wij weer mijn Lieds patrouillebootje. Weer hier, dikke wien. En dan kerst wel zeeziek worden. Ik ben net zeeziek worden, hè? Maar dat kerst wel worden. Ja. Hoe blij ben je met deze full mission binnenvaart simulator? Nou, kerst je wel voorstellen. Dit is one-off in the world. En we zijn heel blij mee. Tiergewies. Ja, want wat ken je nou al hier? Ik bedoel, ik zie hier een hele, hoe mag je dat zeggen, stuurhut voor u. Ja. Maar wat ken je er al in mee? Wat kunnen de studenten er maar leren? Nou, ze kunnen er maar leren varen op elk schip, in elk vaarwetter wat wij hebben. Rotterdam, Amsterdam, de Rijn, Haas en omjouwing. In hele hypermoderne omstandigheden. Dit is een hypermodern schip wat eigenlijk virtueel vaart. We kennen er alles mee. Grutte skippen, Lietse skippen, maailading, zonder lading, maaaiwien, maailjocht, in het juster, alles. Sneeuw, kerst die net verzinnen, we kennen het maaitje. Het ziet er op het stuit een beetje Rijnachtig uit. Er stiet onder hege golven te zien best wat wind. Hoeveel wind? Nou, we hebben op het heden even zien, 69 km per uur. Dan is het toch wel windkrachtzone rond 8. Ja. De ondervinding die de studenten van de Maritieme Academie die mij opdoggen, is heel waardevol, lijkt het mij. Maar waarom wie dit reis nog net? Ja, dat heeft een stukje historie, maar in de binnenvaart rint het alle jaar wat achter, op een zeevaart en de luchtvaart. En wij zijn eigenlijk de eerste die zijn van, we beginnen van scrap af aan, van begin af aan, bouwen wij together met een bedrijf uit de gaming-industrie, bouwen wij deze simulator. Er zijn al wat simulatoren, maar deze is echt de meest geavanceerde die we hebben in de wereld. Ja, uniek. Ik eens dat een gamingbedrijf je hem helpen kan in onze mooie simulator. Vraag is natuurlijk, kan ik even een stukje varen? Nou, ga in gang. Kom maar. Dat had ik natuurlijk altijd al eens een keer vol. Stuurboord, bakboord, weet ik dan nog vol. Maar je moet hem wel even het in en oren uitlezen. Nou, heel simpel. Hier stuurst mooi. Hè. Dat is net meer een shell of zo. Nee, dit is een pookje. Gaat er naar stuurboord, dan gaat het schip naar stuurboord. En zij gaat er naar bakboord. Nou, dat zit al dicht op een brug, dus maar al een uurtje. Ja. Kun je ook de microfoon vasthouden? Ja, komt het goed. Hey, pak die pook maar. Ja. En nou mag een beetje bakboord uit. Dus ga maar. Ja. En dan mag één ding net vergeten. Nee. Want dan mag de stuurhut naar beneden dwaan. Dus hier op het knopje drukken. Oh. Nou, trouw maar in. Nog? Ja, nee, meer. Hoe zit mij de stuurhut in de beneden gewoon? Nou, just het al, hè? Ja. Maar het wel onder trok, dus helemaal naar beneden. Oh, nog verder? Ja, en nou weer sturen. Kerst op die apparatuur wel zien best is. Nou, just dus helemaal niks meer. Nee. Hè, dat is in werkelijkheid extra. En als het onder de bregen trok bent, ja, dan kerst weer de sturen dan heen. Dan heeft het weer voorzicht. Maar de kerst op die apparatuur, de radar en op de elektronische kaart, kerst wel zien. Okay. Ja, ik ga nou maar een beetje stuurboord. Nee, de gist een malle te keer, wat mag er natuurlijk. Ga maar een beetje naar stuurboord. Ja, dat is heel goed. Ja, eerst gewoon. Het is een groot schip, 110 meter, maar een hele protte containers. Ja. Dus, hoeveel containers staan erop? Ik denk dat er nou 400 containers op staan op dit ding. Dus dat kerst nou net zien, maar we kennen de stuurboord weer omheen gewoon. Oké. En nou kerst weer zien. Ik ben onder de bregen terug. Zet maar eens even naar achteren. Even naar achteren zien. Even zien, ja, pak ik de microfoon weer even verder in de meeste mij gerren. Oh, daar is de Erasmusbregen. Ja. En de best onder de Wellensbregen teruggaan. Oh, terug de, ja. Maar ik is nou helemaal uit de troe. Ik moet weer sturen. Ja, aan de andere kant op. Ja. Als een volleerd skipper. Dit ben dus de radarbeelden dat je de machine kennen. Ik zie alle meters hier. Je moet er maar even het zoeren en een beetje oernemen. Ik zie zelfs een telefoon.
Ja, Marifoon heeft natuurlijk communicatie met de Bregenwapper, of met de haventjenst, of met de verkeersbegeleiding. De kerst ik alle controlpanels, alle motoren. Kerst hoe het als het hoe het de wien is, hoe die roer stiet, hoe diep het is. 10 meter is het nou diep. Kerst hoe het op de kompas vaart. Heeft nog alle informatie over de lading, over de snelheid van het schip, tonnage, heegte, diepte, nou ja, alles. We gaan wel een beetje skin richting de kant, denk ik. We moeten hier alle sturen, alle zielen bijzetten. Al had het skip natuurlijk je zielen om een botsing vat te komen. Dan gaan we alles ontwaan. Maar vanzelfs zullen er in de studio de meesten er vast meer van weten. Want de beste stuurlui die staan. Aan wal. Dacht ik.